RTV NOF. Zomerradio. Het werd een hele prut sport wordt, dan kunnen wij ook in die voorbereiding gewoon Nou, in sport zelfs, want je hebt huizen razende reporter op een paar dat gaat ze. En die ziet een mooie auto hier krijgt. Dus die hebben in een sprint die pier op stuur. Ik zei, hij is nog 20 seconden, dan best live. Dus hier is het al gaat ze, of valt dat nog daar? Ik stil aan de eerste auto, want ik denk dat het draaiboek nog op Ameland rijdt. Draaiboek op Ameland. Oh, fout. Die is voortbaard. Maar ik kon het die kant uit. Ik had het tas, ik had gewoon. Oh, jongens, hier 20 seconden jij zijn, beste jongens. Nou, dan had je nog 20 seconden extra de 3 kregen. Ah, gewoon lekker rustig gaan rennen. Ik kom mooi die kant uit. Maar wat juist al je gaat, hè? Nou, wetter. De boord is 10 minuten, 20 minuten nog in voortgaan dus. De loopbrug. Er is een loopbrug. Klerenlijn, want Bouke zijn is al. Er is iets met sliek en iets met volleybal. En dat je dat samen voor, dan wordt dat sliek volleybal. Dus ik gewoon samen in 2 teams. Je zag er nog in. Ik zei het in Willem, jongen. Ik zei dat ik het in de cameraman. Ik zei, jou die op. Wat kent Killen al net? Ja. Ik zei, dat ben een leuke beeld. Maar, Mietje, hé, al net. Ik ken het door zeden. Heel haken. Nee, maar het is wel heel leuk, denk ik. Dus ik ben heel benieuwd of dat eraan uitshot. En doe we zelf skiën terug net bouwen. Ja, klopt. Ja, zeker. Ja, en ik weet echt waarom was dat dorst. Nou, mooie vrouw die als Sjoen denkt. Ja, mooie vrouw hier. Ja, zo. Ik weet hoe je dat denkt. Je bent jouw baan nog het sessie. Klopt. Jouw baan en al je meesken. Ja. De ene had een blikje bier en de andere die had een sigaretje. Het is al heel fijn sportief. en heel gezellig hier. Ja, heel sportief om samen te zeggen. En ik wil gewoon samen met een hele mooie blonde dame daar. Goedemiddag. Ja, hi. Sta je Fries? Jazeker. Ja, wist. Nou, dat is mooi. Dat is mooi. Oh, dat is Femke. Femke, dat Jerk voor direct. Dit is Femke. Nee, dit is mijn Femke. Oh, jammer. Oké, nee, dan gaan we. Frieswijk, want je hebt die haar. Femke Frieswijk. Ja, die stond in de finale. Oh, die zit in de finale. En hoe gaat dat? Nou, volgens mij stond ze voor. Oké. Ja. En waar is Femke? Kerst even nog wie is het? Die had de bal in de hand. Oké. Go Femke! En Femke die mag nog opslaan. Ik hoop net Henkies had ze op het shirt en je slaat nog op. Huppakee. En hoe gaat het? Ja, dat gaat schitterend. Ja, boeten dan eind. Ik wil net zo goed voor het team van Femke. Nou zit ze met een punt achter. Maar het is wel leuk. En de meeste ben ik mooi van het tik. Die komen gewoon nog even eentje deze kant uit. Dus ook is Femke goed. Oh, goed hier. Ja. Ja, en een punt van Femke. Dat best. Ik wil net een Femke daar. Ik wil eigenlijk die baan wel op. Maar dat maakt niks. Je gaat lekker bekend. Goeiemiddag, Romani Sinia. Nee! Ja. Ben je live op de radio, ja? Ja, ik moet praten. Doe bij skijtrochter, hè? Skiertrochter? Nee, ik ben een speler. Speler, en hoe gaat het? Hoe gaat je team het? 12 en 1 won 2 gelijk. Oké, en wat betekent dat? Ja, het kon wel beter, hè, maar het is wel Heurwien, hè? Ja, Heurwien, dus de bal die gaat alle kanten uit. Ja, eigenlijk wel. Het is net oprekken waar die bal komt, want die gaat echt, ja. Ja, maar dat waait je aardig. En daar staan we eigenlijk mij met het hichtepunt, je achter u zijn het slik van die bal. Het hichtepunt? Nou, het jiptepunt. Het jiptepunt, ja klopt. Nee, het is heel koud nou, dus het is nog vol koud. Dat is net mij of dat is het al mij? Nee, ik doe net mij. Nee, ik had hier om jou voor je bal en dat werkt niet helemaal. Dat had mooie waaien best worden dan. Oké. Ja, mooi. Dankjewel. Ja? Nou, Zo succes nog. Ja, goed. Ik ga je 2 heel leuke meisjes bij me. Maar je komt hier net uit de buurt, dus ik moet even een oerskaren naar het Nederlands. Zo ben ik er net zo goed in. Ik zit toch muziekje. Goedemiddag. Dat lukt me aardig. Goedemiddag. Jullie komen hier niet uit Friesland, maar ergens anders vandaan, hè? En daar zitten jullie nogal mee. Nee, geen. Nee, dat is net even door. Mevrouw, waar komt u vandaan? Rotterdam. En uit Uddel. Ik kom uit Tenaat, oké. En hoe ging het? Ja, fantastisch. Alleen verloren van Friese. Dat is een beetje jammer. Ja, verloren van Friese. Hoe komt dat? Ja, weet ik niet. Ze kunnen toch wel een beetje volleyballen. Beter dan ik dacht. Ja, dat viel tegen, hè? Ja, goed. Maar goed, we hebben ze ook een beetje laten winnen. Want we zijn hier te gast. Anders moeten we gelijk weer naar huis. Ja. En jullie komen speciaal voor dit evenement helemaal uit Zeist en Udel? Ja, klopt. We hebben ons opgegeven als Zeist. Er zijn eigenlijk collega's uit Zeist. En één jongen die komt hier uit Friesland. Die heeft ons opgegeven. Kom even naar Friesland. Beachvolleybaltoernooi op de pier van Halwerd. Nou, wat wil je nou meer? Zon schijnt. Ja. Maar zelf had hij een bruiloft, dus helaas kon hij er niet bij zijn. Hij kon er niet bij zijn. En deze meneer komt uit Tenaat. Ik kom uit Tenaat, hè? Uit Tenaat. En hoe gaat het? Of zit je bij hun in team? Ik zit bij hun team. Zeist en Co.
Zeist en Co. Ja. Covid, die fatanaat. Juist. En net mij dan onder blubber volleybal. Nee, ik heb vaker naar het water in West. Ik weet hoe bot het stjongt en ik vind het wel mooi West. Wat mooi West. Nou ben ik nog. Bedankt dat ik even met jullie mocht spreken en nog heel veel succes en misschien tot ziens. Ja, een hele goede reis weer terug naar Zeist. Ja, doei. Hoi. Meneer, goeie. Goeie. Joost en ik mee in het prachtige evenement hier. Ja, klopt. Ja. En hoeveelste keer is dit al? Alste keer. Alste keer. En is het altijd een succes? Tot nota nou wel. En dat waar, zit het ook altijd mee? Meestal wel. Oké. En hoeveel deelnemers wie in de joert in totaal hier? We hebben een 30 teams ongeveer. Ja. En het team bestaat uit hoeveel mensen? Of fjouwer of twa. Ja. Dus dames laag is fjouwer, dames hoog is twa. Ja. Heren laag is fjouwer en heren hoog is twa. Juist. Dat ben mij maar gewoon op te halen wat mensen. Ja, dat is een berg. Nou, uw laatste wedstrijd bij net zo'n succes. We hebben verloren. Oké, nou ja. Spietig, maar dat maakt het niks uit. Nou, een heel soort succes hier samen met en ik. We zien wat beelden van het sliek voor de volleybal. En doe je daar ook aan mij? Nee, ik ga dat veel te juist op deel zetten. Dus, en ik maak het ook weer oproemen, dus ik hoef het net meer te spelen. Nee, nou ben ik nog. Bedankt dat je een interview mocht en een heel soort succes hier van uw media. Dankjewel. Ja? Ontzettend. RTV NOF. Zomerradio.